dat wij als fanfare mogen openen op onze receptie. Een mooi succes te vieren dat jullie behaald hebben op het bondsconcours op 20 oktober jongsleden in Gemeenten. Maar zoals jullie ziet, zijn we hier met een kleine delegatie. Ik heb vorige week al contact gehad met Herman om af te spreken hoe dat we dat zullen doen. Nou, jullie openen maar. Goed plan, liep mij dat. Maar goed, we waren toch met wat weinig om hier live een serenade te brengen. Maar dan laat je de lui niet zien als die een oplossing net. Sjaak, dit is het zijn. Voor de harmonie, want zo doen wij dat, roepen wij allemaal Proficiat! En zeker en dankjewel voor alles wat jullie de afgelopen maanden weer voor ons gedaan hebben op mediagebied. Dankjewel. Kijk even naar oude dochter. Volgens mij is dat 4 XL, maar misschien van 4 XL nog. Een vlaggetje. Kijk!
receptie even terugkomen, dan leg ik ook precies uit op hoeveel graden en hoeveel toeren dat je moet... Goedemorgen, leden en bestuur van Harmonie de Vriendenkring. Jullie hebben het weer geflikt. En nog niet zo weinig op 91 en nog wat punten. Lof de jury, eerste prijs, Limburgs kampioen, noem maar op. Proficiat met het behouden resultaat. En vanuit onze fanfare Le Montagnards willen we natuurlijk onze felicitaties hier tegen jullie komen zeggen. Fijn dat jullie dit weer gedaan hebben. En we zijn het blij, want in jullie hebben we een goede collega muziekvereniging hier in de gemeente. Net als de Looi, Siebegwald en Offeren. En jullie hebben net de drumsticks kunnen huren. Dat doen we ook met z'n vieven. Daar zorgen we samen voor de opleidingen. Met de Looi, Siebegwald en Wel hebben we een jeugdorkest. En we zijn hartstikke blij met deze fantastische samenwerking. Ik wens jullie nog een hele mooie dag en veel succes voor de toekomst. Ik kreeg de vraag of ik hier bij jullie aanwezig wilde zijn op jullie receptie om jullie de medaille uit te reiken, want op die medaille staat het zo goed. Jullie zijn namelijk divisiewinnaar van de Limburgse concertconcoursen in de 3e divisie in dit jaar geworden. En jullie waren er 27 oktober zelf niet bij, dus ik kon deze met heel veel plezier aan jullie uitreiken. Ik heb jullie gehoord. Ik vond het ook heel mooi om te zien, net als de wethouder, dat er zoveel jeugd in jullie orkest zit. En dat jullie eigenlijk al voor de tweede keer zo super succesvol met zoveel jeugd op concours gaan. Dus wij komen met heel veel plezier deze medaille aan jullie uitreiken. En we hopen dat jullie nog veel plezier beleven in het samen muziek maken. Van harte proficiat. De medaille samen gezamenlijk in ontvangst genomen worden door dirigent Gerard Jacobs en onze voorzitter. We willen wel even een bloemje geven als waardering. Dat ging toch bij iedere week en in de afgelopen 10 wat drukker per week. Nou wat het laten gaan en omstreken. Dus Anjo, super bedankt voor uw steun ook aan onze club. Die komen natuurlijk als alle prinsen een eindje schudden. En we zijn wel een beetje chauvinistisch. Want daar motor van de Hoogheerd, daar zitten er 5 in, die komen uit onze fabriek. Ja, die zijn een jaar lang getest op alle mogelijke onderdelen. Zijn ze stressbestendig, kunnen ze brengen wat ze kunnen brengen, wat ze moeten brengen. En dat doen die. En zelfs subonderdelen daarvan zitten ook bij jullie in de harmonie. En ook die doen precies wat ze moeten doen. Goed, ik scheid op mijn buurt. Ik denk wel dat de boodschap duidelijk is. Ja? We komen jullie een eindje geven. En ja, over niet al te lange tijd staat er weer een EU-dagen te wachten. Het mooiste Jotskusconcert dat jullie samen met ons organiseren. Hiermee welkom ons erelid Mia Klammers, met dochter en schoonzoon. En de rest van de familie zit allemaal bij het orkest. Dus Mia, van harte welkom. Proficiat jongens. Ik weet niet of iedereen de VOC kent, en we zien eigenlijk een club van bedrijven die veel met elkaar netwerken en praten. En dat is eigenlijk opgericht ter ondersteuning van muziekverenigingen. Dus er komen wel bijdragers van die bedrijven. Ja, wij hebben dus iets metgebracht wat de harmonie zeker verdiend heeft. Dus ik denk dat we dat best aan Herman kunnen overhandigen. Gefeliciteerd. Dat had hij kunnen. Is het goed voor Axel?